Kijkers Botlek TV en Link Media, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Welkom hier in Spijkenisse, gemeente Nissewaard. En als u denkt dat ik op de bus sta te wachten, ja, nou, dat is mis, want die gaat pas aanstaande vrijdag gaat hij weer rijden. Het is nu maandag 3 juli en we wachten op de bus tot aanstaande vrijdag 7 juli. En dan gaat hij hier weer rijden over die Heemraadlaan die maandenlang dicht is geweest. En ja, waarom is die dicht geweest? Nou, om een mooie nieuwe top erop te leggen. 3 lagen asfalt en daarmee is het weer een geweldige racebaan. Kan je van A naar B rijden, alle Max Verstappen. Maar, vergis je niet, er is een versmalling in aangebracht, juist om dat racen tegen te gaan. En ook om de mensen hier in de wijk, aan deze kant, de Voorde, om die veilig thuis te laten komen. En ook weer veilig naar buiten kunnen rijden. Dus ja, waarom overal in Spijkenisse zijn de wegen opgebroken? Rotterdammers die hier zijn komen wonen, die zouden zeggen van, nou, het lijkt Rotterdam wel. Nou, 1 groot verschil. Rotterdam heeft de Erasmusbrug en Spijkenisse heeft de Spijkenissebrug. En die gaat er in 2024 samen met de Hartelbrug gaat die eruit. En wat heeft nu Rijk, provincie, gemeente gedaan, alle wegen die zeg maar een ring vormen, een uitgang, een binnenkomst, die zijn onder handen genomen of worden nog onder handen genomen, zoals bij de metrocentrum. En waarom? Dat dan intern, binnen de gemeentekern, dat daar in ieder geval geen files ontstaan. Gaat u even mee een kijkje nemen naar de wegwerkzaamheden. Roel van Deursen, onze cameraman, die heeft dat afgelopen weken heeft hij dat in beeld gebracht. En dan ziet u ook wat er allemaal ondertussen is gebeurd. Kom maar. Tegenover mij staat Nathan en die is bezig met een put om het regenwater af te voeren, klopt dat? Ja, dat klopt ja. Ja. Hier staan overal putten, hier zo in het groenvak. En dat is om eventueel te checken of inderdaad om te checken en inderdaad om de hoekverhoudingen in het groenvak zeg maar, te bepalen om de richting te corrigeren. Dat is langs de hele Heemraadlaan? Langs de hele weg? Bepaalde stukken. Hier zijn we bijvoorbeeld 60 meter aangebracht. 60 meter hemelwater. Een soort terreinachtig buis. En een heel stuk verderop, daar hebben we ook nog een keer 100 meter ongeveer gelegd. Oké, nou dankjewel. Ik zou zeggen succes. Ja, dankjewel. Thank you.
Goedemiddag, ik ben Jan Meijer, stratenmaker voor de firma Molendijk. Wij zetten hier de banden voor het asfalt uit en slaan de gootteugels erin. Vanochtend zijn er ook twee lagen afgefreesd voor het asfalt. Dat wordt morgen geasfalteerd. Ja, kijk eens, als het aan de mensen ligt die hier in de omgeving wonen, Saturnus Flat daar aan de Voorders, Galileilaan, dan mag het eigenlijk altijd zo blijven. Want heerlijke serene rust, zonder sirenes van ambulance, brandweer en politie. Maar dat is over een week of twee is dat over. En dat is spijtig voor die mensen, maar ook wel weer prettig, want je komt wat makkelijker bij je huis en van je huis naar je werk. Dit was Botlek TV, mede namens Link Media. Wij wensen u een veilige rit straks over de Hemerhaadlaan. Tot ziens.